In de studio hebben we nou John Dekker. Want die gaat vertellen over een oorlogsmonument in Noord-Burgum. John, du komst net uit Friesland, waar? Nee, niet echt. Nee. En hoe komst u dus erbij dan om zoveel aandacht te besteden aan dit oorlogsmonument? Hoe is het ontstaan? 22 jaar geleden kwam ik in Friesland wonen. En ik ben zelf veteraan, actief dienend. En ik ga altijd naar de dodenherdenking. Dat is het laatste stukje respect wat we die lui kunnen brengen. Nou, Noord-Burgum had een plaquette op de aula, op het kerkhof. Wat een kopie was van het monument, of de plaquette bij het pompstation van Vitens. En ik vond het totaal niet respectvol. En ik irriteerde me er al jaren aan. Op een gegeven moment Veteranendag, Tietjer Schedeel, de burgemeester aangesproken. En die zei van nou, regel het maar. Dus zodoende ben ik ermee begonnen. Door contact met Dorpsbelang gehad. Dorpsbelang zei ja, moeilijk ingewikkeld. Nou is helemaal niks ingewikkeld. Handen uit de mouwen en gaan. En binnen een jaar stond het er. Zo. Dat was snel. Dat was heel snel. Ja. En het is bijna 80 jaar geleden, hè, de oorlog. En aanstaande woensdag wordt het monument onthuld. Nee, 15 april. Oh, 15 april? Ja. Oh, oké. En wie zijn er allemaal bij aanwezig bij je opening? Ik heb 5 jaar geleden zou ik het laten onthullen. Omdat ik het toen al had laten plaatsen met 75 jaar. Maar toen kwam er iets met corona. Ja. En nou ja, dan vervalt alles. Ik heb die mensen nu weer opnieuw aangeschreven, de nabestaanden. Ja. En er zijn inmiddels, ik denk een mens of 15 die nu op gereageerd hebben. Die komen er. Ja, die komen. Want welke namen staan er op die plaquette? Paulette. Ja. Harmen de Vries. Elzinga. Dat is een moeilijke vraag. Die volgens mij ook nog Tjalling Talma. Ja, en nog 2 meer. Ja. Evert Siebesma en Harmen de Vries. Ja. Die staan erop, maar er zijn nog meer slachtoffers. Die staan er niet op. Dat klopt. Ik ben uitgegaan van het feit van de plaquette die hing bij Vitens. Daar zijn eerder in 43 zijn er 2 man neergeschoten van het verzet. Want daar ging het mij om. Die zijn neergeschoten op de Zomerweg. Die heb ik er ook bij laten zetten. Alle andere burgerslachtoffers die gevallen zijn door oorlogshandelingen. Ja, ben ik met je eens. Is nooit aan gedacht en dat is later bijgekomen. Ja. Ik heb gezegd, ik wil een monument voor de mensen die gesneuveld zijn. Er is bij mij een verschil tussen gesneuveld en gestorven door oorlogshandelingen. Kun je dat een beetje meer specificeren, uitleggen? Gesneuveld houdt in dat je dus door gevechtshandelingen of door echt daadwerkelijk neergeschoten bent door de Duitsers. Omdat je in het verzet zat. En voor mij zijn andere gevallenen zijn gewoon burgerslachtoffers. Die gevallen zijn door bommen, granaten, alle andere ongelukken, dat soort dingen. Ja, oké. Dus voor mij is er wel degelijk een onderscheid tussen het verzet en de anderen. Ja. Hoe lullig het ook is voor een hoop mensen natuurlijk. Ja, maar die namen komen er nog wel bij. Niet op dat monument. Ik heb tegen Dorpsbelang verteld, luister als jullie dat willen, zet je er een muur naast of een muurtje, een monumentje naast. Helemaal prima. Want dat is niet mijn inzet geweest om het op die manier te doen. Nee. En je zou graag bij de opening heel veel nabestaanden willen, hè, van de gesneuvelden. Ja. En hoeveel heb je er nu al? Ik denk mensen 15 nu. Ja. Ik heb alle oude e-mailadressen die ik had van de vorige keer heb ik weer aangeschreven. Ja. Maar dat we het nu alsnog gaan doen. En ik wacht daar op reacties op. Maar als de mensen zijn nu die dit horen en die luisteren en die zeggen van nou wij zijn ook nabestaanden. Van harte welkom. 15 april, 6:30 verzamelen bij de Balstien 's avonds. Graag aanmelden via mij, via mijn e-mail. En wat is jouw e-mail? cjfdekker@cjfdekker.nl. Zo, dat is mooi. Ja, nou, ik hoop dat er nog mensen zijn die zich gaan aanmelden. Hè? En wie zijn er dan bij aanwezig? De burgemeester geloof ik ook. Ja, hè? de burgemeester of zijn plaatsvervanger. Want ik hoorde dat de burgemeester Gebbe vertrekt. En dus we moeten even kijken of dat de opvolger wordt. Ja. Ik heb Keep Them Rolling uitgenodigd om een klein beetje cachet te geven met wat vrachtwagens of wat voertuigen. Leuk. En die komen. Ja. Dus ja. Ja. En dan hoop ik ook nog best wel wat dorpsbewoners en andere belangstellenden. Ja, nou, dat hoop ik ook. Nou, dank dat je dat hier even wilde delen met ons. En heel veel succes. Dankjewel. En ik hoop dat er nog mensen zich opgeven. En jullie ook bedankt voor de mogelijkheid voor een oproepje te plaatsen nog. Helemaal prima. Ja, dankjewel. Els Weekend op RTV NOF. De Weekend Nieuwsshow.